Bij Drika in de buurt was een jong koppel komen wonen, zus en Mieke. Goeie mensen, daar niet van. Echt goeie mensen. Er kost niks in de buurt te doen zien of ze waren erbij. Nog geen jaar later was Mieke in verwachting. Van een tweeling, zei ze tegen Drika. En jawel, in maart kregen ze een tweeling. Twee jongens, twee juist dezelfde. Er stonden van te kijken, die waren nieuw erin te houden, zo trokken die op in. Ja, dat ging zo goed. Maar een maand of 4, 5 later was er wel alle verschil te zien, of liever te huren. De ene brabbelde al zijn eerste woordjes, de andere zei niks. En een goed jaar later was het nog veel erger. Die ene babbelde de hele dag door, zijn mond stond niet stil, maar de andere, daar moesten ze het eerste woord nog van huren. Zus en Mieke wisten echt niet wat doen. En de dokters, ja, die wisten het ook niet meer. Zus en ma, die meende dat hij dan maar eens met hem naar Lourdes moest gaan. Je weet nooit, had ze gezegd. Help het niet, zei ze, kwaad kan toch niet. En zo is dit zus daar met zijn kleine in Lourdes. Hij gaat met de koets mee in de processie, brandt een kaarsje of 3. En zaterdag zit hij om 10 uur al met hem bij de bron met heilig water, het gewijde water. Je weet nooit, denkt hij, maar stilletjes hoopt hij dat het misschien toch wel zou helpen. Hij pakt die kleine stilletjes onder zijn kop en met zijn voetjes en duwt hem zo goed onder. Hij telt rap tot 3 en huft hem er weer uit. En die kleine, die blost en die proest, luidt een schreeuw, krijgt ze de nossen en roept, maar pa, onduizelaar. Zus verschiet en hij denkt, maar verdomme, hij pot. En hij sopt hem nog maar eens goed onder. En als die kleine dan weer boven water komt en ze de nossen krijgt, schreeuwt hij nog harder, man op de duw, gisteren onduizelaar. Zus pakt zijn telefoon en belt zijn vrouw, want dat moet hij toch wel vertellen. Zeg, zit hij, ja, als een kleine, hij kan praten. Echt waar, echt waar. Ik stook hem in het water in de bron en toen hij rood kwam, toen riep hij onduizelaar, 2 keren. Jammer zit ik aan de andere kant. Een onduizelaar, dat zie je echt. Ho, echt een onduizelaar, hoe dat? Niet zeker. Gaat hij de verkeerde bijgepakt?